In Brummen vind je Nico Aaldering. Samen met zijn zoon Nick heeft hij een gallery met de meest bijzondere klassiekers, youngtimers, sportwagens en motorfietsen. En zijn enthousiasme daarvoor houdt hij niet alleen voor zichzelf, maar deelt hij met ons. Ja, we hebben vandaag een fantastische Engelse auto. En we hadden mooi weer voorspeld. Maar het sneeuwt. Maar we gaan toch rijden, want een Engelse auto is zou eigenlijk wel een beetje sneeuw en regen gewend moeten zijn. Maar u ziet het, hè? Cloud Cabriolet. Een van de mooiste Rollsen gemaakt na de Tweede Wereldoorlog. Puur zeldzaam. Er zijn er maar 87 van gemaakt. Goh, wat zijn we tegenwoordig verwend met die cabriolets, hè? Niet? Ja, met de kap erop is het toch ook heel mooi. Ja, is toch ook prachtig. Ik zal u vertellen, deze auto heeft nog nooit sneeuw gezien. Hij komt uit Californië en hij komt van de tweede eigenaresse. Dat moet ik even laten zien. Dit is een foto uit 1968 en die mevrouw heb ik ontmoet en dat was bleek een Nederlandse mevrouw te zijn. En nu was ze 83, dus het was even iets anders. Ze was er enorm zuinig. Ik heb er een hele file bij. En dit is een artikeltje van Rolls-Royce dat ze geen cabriolets zou maken. Dus ze was echt bezig met haar auto. Het was ook een heel proces voordat ik überhaupt die auto kon kopen. Hij moest wel een goed baasje hebben en dat soort verhalen. Nou, die hebben we wel eens vaker. Maar deze mevrouw die was heel aandoenlijk. Dus die auto heeft een fantastische historie en heeft pas gelopen 70.000 mijl in zijn hele leven. Dat is zo'n 110.000 kilometer. Ja, dat merk je ook. De auto rijdt fantastisch. Alleen maar ook even uitvissen waar de ruitenwissers zitten. Dat is misschien wel handig met die sneeuw. Daar hebben we nog niet veel zin in, geloof ik. De ruitenwissers, waar zijn de ruitenwissers dan? Screen de wiper. Ah, kijk. Jawel. En zijn auto kostte in die tijd 6 huizenblokken. Echt waar. Het was een enorme kostbare auto. En hij is nog steeds heel mooi en heel aantrekkelijk. Prachtig. Rijdt toch gewoon goed, hè? Is natuurlijk niet te vergelijken met de huidige Rolls-Royce. Maar dit is wel iets, hoor. Dit is wel iets. Het is een hele statige auto. Het werd alleen verkocht in Amerika, in Californië denk ik de meeste. En in Monaco of zo, of Côte d'Azur ergens. Dus je moest toch wel een beetje ruzie met je geld hebben als je zo'n ding wou kopen. Het is de eerste keer dat hij sneeuw ziet. Zal hij gelukkig zijn. Huh? Ja, de meeste mensen zullen denken, haal je het in je kop. Maar ik moet er wel even bij vertellen, dit is de eerste sneeuw. Dus er ligt nog geen pekel op de weg. Het is vanmorgen voor het eerst gaan sneeuwen, want wie had er gedacht dat we vandaag eindelijk dat de sneeuw zou vallen? Nee, had niemand gedacht. De Cloud 1, 2 en 3, de Rolls-Royce Cloud, waren de modellen in de jaren 50 en 60. Dit zijn de modellen waar de Rolls na de oorlog beroemd mee geworden is. Kijk, in 4 deurs zijn er voldoende, maar in cabriolet? Nee hoor, dat is naast niet te vinden. Dit is de tweede die ik ooit gehad heb in mijn hele leven. Dat is heel weinig. Deze Rolls, was natuurlijk de grote tegenhanger van Mercedes en dat soort auto's in die tijd. Maar weet je, een Rolls was zo beroemd. Als je echt geld had, had je gewoon een Rolls. Dat is natuurlijk ook een status zo'n auto, hè. Jezus, dat is nu allemaal anders, maar toen. Wie kocht er nou een Rolls cabriolet? Ja, extravagant, Amerika. Daar zat het geld, Californië, Hollywood. De actrices, de acteurs, filmproducers, noem maar op. Kijk, deze auto's werden het meest verkocht als 4 deurs. Gewoon limousine. En die mensen reden al met chauffeur. Maar deze reden natuurlijk nooit met chauffeur. Dit was voor meneer zelf. Denk ik. Of in dit geval voor mevrouw. Want wat moet je nou met een cabriolet met chauffeur? Joh? Je hebt minder ruimte erin. Dus ik denk dat dit gewoon een plezierauto was. En ik zie al in zo'n limousine zie ik Churchill achterin zitten met een dikke sigaar. Zie je voor je zo. Achterin paffend in zo'n ding. Die past bij een Rolls, dat soort figuren. Waarschijnlijk was zo'n kasteel in die tijd net zo duur als deze auto. Deze gaat niet zo snel, maar de vader van de kasteelheer, die kende ik ook heel erg goed. En die zei, ik zoek een kasteel waar ik 120 km per uur mijn eigen oprit kan rijden. Dit dus, dat is echt waar gebeurt. Hij zei, ik zei, waarom heb je dat kasteel gekocht?
Hij zei, ja, ik wou een kasteel met een oprit waar ik 120 km per uur op kon rijden. En dat is hem gelukt. Hier kun je tot de 120 km per uur rijden.